bedankt dat jullie allemaal gekomen zijn op een nieuwe locatie. Normaal gesproken doen we de voorrondes in de Lellebel. En we zijn ook al in de Palace geweest. Maar vanavond hier bij de buren. Gezellig, hè? Heel leuk dat ze ons uitgenodigd hebben om hier te komen zijn. Hartelijk applaus voor de Obel. We beginnen met een gastoptreden. En dan spettert het meteen al. I remember how she turned to me and said,
De derde kandidaat, Donna C. I have done no service in the club, you say. What did you say? Oh, you're breaking the rolling. Sorry, I cannot hear you, I'm kind of busy. You blowing up my phone,
voor Miss Rini. Jullie mogen inhaken, jullie mogen meezingen. Amsterdam is geheild door het Sticky Nassau. Die maakt maar los, gaan we een lekkere schat. Amsterdam, dat is Ajax. En wou je soms een matte, ik ken u. Dat ken, heet de fiets is gejat. De hond in de goot, 2 panden gekraakt. Een wordt gezonken, 4 zelf gemaakt. Jullie kennen het toch niet? Mogen wat maak je me nou? Mogen wat maak je me nou? Wat maak je me nou voor de pijn op de gat? Het loopt uit de hand en wat doen we dan? Mogen wat maak je me nou? Mogen wat maak je me nou? Kom hou je de geest, ik ben niet in de wind, als zo is genoeg. Blijf gewoon wie je bent. En dan weet je nog wat het is. Top. Dierenmens. Het dierenmens. Het speel nog eens wat fijns voor mij. Want dan maak je mij zo blij. Dierenmens. Dierenmens. Spelen die overen op. Wat een piekerig op, dierenmens. Some people live Some people live just for the fame. Sing it, girl. Some people live for the power. Yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before, but that lies above so full. I want you.
was Miss Lillebel 2008 en met 2009 tegelijk op één podium. Mijn Foxy Foxtrot wrijft de dans forever op. Want als de wet begint te spelen, ja dan hou ik nooit meer op. Dan begint mijn bloed te kriebelen en mijn benen staan niet stil. Is hier soms een mooi meisje dat even dansen met me wil. Oh Foxy Foxtrot met je elastieke benen. En die wil elke avond maar de dancing doen. Zeg jongeman, mag ik een meisje even lenen? Wil met haar swingen, want ik ben nog lang niet moe. En wil je vrijen, kan ik even met je dansen? Dan roep ik het zal, want Foxy grijpt zijn kansen. Oh Foxy Foxtrot met je elastieke benen. Wil je wel elke avond maar de dancing doen? Foxtrot met je elastieke benen. Die wil elke avond naar de dancing toe. Die wil elke avond naar de dancing toe. Die wil elke avond naar de dancing toe. Geweldig, dankjewel schat. We hebben een winnaar. Nou, die is om. Mag ik een applaus voor Charité Labouché? In een bar kwam ik je tegen. Jij was mooi, ik supernat. Ach gelukkig, niet verlegen. Je ging als spoedig in ieder gat. Brandend zaad en een verdwaalde hand. Is er leven met gevaar? Brandend zaad berooft je van je verstand. En doordat alles kwam je klaar. Brandend zaad en een verdwaalde hand. Is er leven met gevaar? Brandend zaad berooft je van je verstand. En doordat alles kwam je klaar. Brandend zaad. Dankjewel Charité. Mijn god zeg, wat een Japannetje. Beeldschoon. Jury. Nee, ik vond het helemaal geweldig. Het past zo in de homolieds.nl van de Draaikont, hè. Dat kennen jullie natuurlijk allemaal, het homoprogramma op internet, hè. Homoliedjes.nl, www.homoliedjes.nl, etc. Dat zullen we het zeker draaien als je het voor ons in gaat zingen. Want het past er helemaal in, zo verschrikkelijk ordinair dat het was. Robert, je hebt ook het hart gestolen van Gebroeder Grimm. Waarom? Het is je uitstraling. Hoe je speelt met je ogen, met je neus, met je mond en je lach naar het publiek. Schat, ik ben een aanbidder. Dankjewel. Now, Don, I have to tell you that on Friday evening I saw a program on BBC television called Searching for Dorothy. And Andrew Lloyd Webber was looking for some girl to play Dorothy in The Wizard of Oz, a musical they're going to stage at the famous London Palladium. I'm on the phone, but that's a bit more like another. I ain't taking on board.
Last dance. Last dance for love. Yes, it's my last dance. Moments tonight. De volgende liedje is voor de winnares van de Miss Lellebel. It's called My Time because her time is yet to come. Because she will be the Miss Lellebel 2010. So I don't know who she is, but the jury is ready with the votes. So we're gonna find out in a second. So this is the song for Miss Lellebel 2010. My Time. Eurovision Song Contest. Maestro. Dora! Ze is zelf de schoenen kwijtgeraakt. You're welcome, darling. Dit is mijn Ik heb begrepen dat de nummers 4, 5, 6 en 7, zeg ik het goed? 4, 5, 6, 7? Die doen we allemaal gewoon even ex-equo. Ex-ex zijn allemaal nummer 4 geworden. Ze hebben ontzettend hun best gedaan, stuk voor stuk. Ze hebben ontzettend veel tijd geïnvesteerd om hier een hele mooie show neer te zetten. En om dan te zeggen, jij bent laatste, dat vind ik dan zo. Dat vind ik niet kunnen. Nee, dat kan ook niet. Iedereen heeft zijn best gedaan. Iedereen heeft zijn best gedaan, dus de nummers 4 tot en met 7. Ja. Ken je ze? Ja, ik ken ze. Ik ken ze ook. Ik ken ze allemaal. Ik kwam ze tegen vanavond. We beginnen gewoon met willekeurig iemand die in ieder geval niet in de top 3 staat. En dan noem ik zomaar even iemand, dus zullen we noemen Paula Pompadour. Paula on stage, please. Dus graag Paula op het podium. Is dat? Ja, dat is wel duidelijk. Oh, daar gaat hij weer. Hier is dat Paula. Ja, hier is Paula. En Paula krijgt van de gebroeders Grimm een medaille om te beginnen. In ieder geval dat ze meegedaan heeft. Een aandenken aan de Miss Lellebel verkiezing 2010. Je moet er maar eentje geven. Ja, die kan ze nog altijd nog aan. Want zo zijn er zo doorheen, lieverd. En ze krijgt een goodiebag. Lieve
wat is voor jou? Dat is een doggybag. We hebben nog wat Een pizza doggybag, punten nou, erin. stukjes pizza zitten er nog in. Ja, het wordt Ja, spannend, en hè? dan de volgende. Charité Labustier. Oh, dan moeten we ruimte hebben op het podium. Zit niet op de top 3 helaas. Oh, de hoed gaat af. Nou, doe dan maar niet, schat. Ik weet hoe het in elkaar zit. Hou de hoed maar lekker op. En een goodiebag voor Charité. En een applaus voor Charité. En het wordt heel erg spannend. Maar Ja. er is er nog iemand niet in de top 3. Ja, en dan weten we ook wie de top 3 is. En dan weten we meteen wie de top 3 is. Dat is Electrashock. Elektrashock. Kom zo even op het podium. Om de medaille in ontvangst te nemen, gefeliciteerd schat. En een kleine bag. En een kleine bag. Elektra, stoppen met die vent. Pak je tasje. Ja, en nu wordt het spannend, hè? We hebben geen Ik wil, rommeltjes, nee, hè? het wordt nog niet spannend. We geven even deze 4 nummers 4 een waanzinnig applaus. Een grote tas met een leuke paraplu met tulpjes. Meer pizzapunten erin. Ze krijgt de beker voor de derde plaats. Ja, applaus voor de beker. Nou ja, beker. Geweldig. Bekertje. En ze krijgt een bon van Backstage. Zo. Dan kan ze de make-up gaan kopen. Kun je nog meer make-up nemen? Nou, Heel geweldig. erg gefeliciteerd, ja. Donatie. Ja, je mag iets een dankwoord. Natuurlijk wil ik iedereen van harte bedanken. Mensen, dank u wel. Ja, mag een beetje luider. Hebben jullie een beetje geamuseerd? Ja. Hebben jullie een beetje leuke telefoongesprekken gevoerd? Telefoon. Telefoon. Ja, we gaan door. Ik geef het woord weer aan Miss Bellissima La Cantante. La Cantante. En ik wil nog steeds iedereen hartstikke bedanken en natuurlijk ook de jury voor het fantastische uitslag. Dank u wel. Nou, een heel blij team. Nou, dan is in ieder geval heel blij. Heel blij team. En je mag hier gewoon blijven staan. Leuk voor een fotomoment zo Blijf meteen. straks het fotomoment. Nou, dan wordt het heel spannend. Kan ik een roffeltje krijgen? Want we maken nu de tweede plaats bekend. Now we gonna announce you the runner-up. So you then know who's the winner. The runner-up for the Miss Lilibel selection 2010 is Fancy from New York! Darling, congratulations with this wonderful success. There's the man. Oh, and some kisses from Desiree. En natuurlijk de medaille, de grote goodiebag, de beker. Oké, darling. En deze is nog niet klaar. Zij krijgt ook van Backstage voor your make-up, darling. You get a bill for 25 euros. You can buy make-up there. Van de Rozengracht. De Rozenkanaal. Ja. You're welcome, darling. You want to say something to your fans? Love to. Thank you so much to my friends who came out tonight. I only came out for you, babies. So, to you, I'm the winner. Dankjewel, Fancy. Nou, ik zal nog even de puntenscore zeggen. Dat is 146,5 punt. Heeft zij gescoord. 146.5 point, darling. You got from the She's jury. not interested in the points. Nou, dan weet iedereen natuurlijk wie de winnaar is dit jaar. En dat is Miss Gloria! Ja, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. De grote beker, ja, die komt ook zo meteen. De bon van Backstage. Dan heb je hier nog. Even zo doen. Dit is een bon van The Same Place. Dat is een vrouwvriendelijk café waar ook veel travestieten komen. Een entreekaart met 30 euro aan consumpties. Wat een prijs deze week. Ja, dan hebben we ook nog van de Heineken Music Hall
Dan mag je naar elk concert dat je wilt. Dus moet je alleen even van tevoren opgeven. En dan krijg je een VIP-behandeling in de VIP-lounge. Met champagne, met hapjes. De beste plaats waar je alles kan zien. En wat je ook nog krijgt is een schoonheidsbehandeling van je zuster die naast je staat. Bellissima La Cantante heeft namelijk een schoonheidssalon. En daar is deze waardebond van. Dus dan mag je nog helemaal laten opfrissen. En wat daar aankomt, dat met de Gebroeders Grimm, die heeft ook nog de wisselbeker. Waar alle namen op staan van alle Miss Lellebellen door de jaren heen. En hij sneuvelt al bijna. Dames en heren, een waanzinnig applaus voor Miss Gloria! Nou hadden we ook nog een jury. En ik zie er hier maar 4. En de Gebroeders Grimm natuurlijk. Maar waar is Mayday gebleven? Mayday is met de Noorderzon vertrokken, hoor. Dat is nou jammer, dan krijgen ze ook geen bon. Mayday, please come in! Ja, dat zie ik. Ze staat... Lekisha, ik wil jou in ieder geval bedanken voor je medewerking weer aan dit festijn. Een bonnetje voor jou van de Lellebel. Hetzelfde voor Selina, alsjeblieft. En nou heb ik nog 2 bonnen. Dan mag je kiezen. De grote of de kleine? Klein. Kan je houdt van Mayday klein even binnenhalen? en fijn. Dan krijg jij een bon van, hoe heet het, Sabor Latino Peru. Dat zit hier in deze straat. Om daar wat lekkers te gaan eten, om daar te gaan dineren. Met z'n tweetjes. Dan hebben we nog, even kijken, wie hebben we nog meer? Niet gehad. Bellissima La Cantante, ja, mede zien we nog niet. Bellissima La Cantante, je mag kiezen. Groot of klein? Klein natuurlijk. Ook klein. Dan ga jij naar de ghetto in de Warmoestraat. Oh, geweldig. Om ook wat lekkers te gaan eten. En ik kwam er al uit, kun je nagaan. En dan heb ik nog een bon van Hooghout. En die is dan eigenlijk voor Mayday, dus we wachten gewoon tot ik elkaar weer zie. En dan overhandig ik deze. Ik wil u bedanken voor een geweldige avond weer. En hopelijk tot 2011. Misschien weer hier in de Old Bell. Dank jullie wel, personeel van de Old Bell. Dank jullie wel, geluidsman. Dank jullie wel, iedereen die hier was op deze gezellige avond van de Miss Lellebel. Jij wou nog wat zeggen? Ja, Gloria gaat natuurlijk een optreden doen nog. Ik wil net zeggen, het laatste optreden van Gloria moet nog, maar je hebt nog een dankwoord. Oké, ik wil allemaal hier bedanken dat jullie zijn in verkiezen van Miss Lellebel. Ik wil ook aan Desiree denken, ook de jury. Die hebben heel best gedaan en ook allemaal die ook meegedaan is. En allemaal die echt meedoen. En ik wil allemaal een goede avond. En ik wil ook mijn speciaal Sasha Welleman bedanken voor mijn kleding. Die heeft me gemaakt als Miss Gloria. Ik wil ook bedanken aan Odalis Henriques. Die heeft ook mijn kleding gedaan. En ik wil ook Deva, Astro Welleman ook wil ik bedanken. En broertje, die heeft achter gedaan. En ik wil En toen was er reclame. En toen... Dankjewel. Lieve schat, je moet nog een ding. Ik was eigenlijk nog niet klaar, want ik ben wat vergeten. Ik ben 1 sponsor nog vergeten. En dat zijn, dan houden jullie denk ik wel van. Dat is een goede glas vodka. Dus nummer 1, 2 en 3. Als we dadelijk aan deze kant bij de Gebroeders Grimm komen, krijgen ze ook nog een fles vodka van Amsterdam Republic gesponsord. Dank jullie wel. Oké, nou dan gaan we nog even kijken naar de optreden. Ik wil jullie vertellen, na dit is er natuurlijk een afterparty in de Lellebel. Tot volgend jaar. Miss Gloria! Yes, it's my last day.
in dat fucking lichterige flikkeroutfitje. Ik zei toch dat je die mag dragen? Zo ben ik. En zo ga ik het leven in. Dus je slet het maar. Sorry, please, and you get my money.